Voor maar 25 piek tot 1 januari 1993. Iedere week het jonge, snelle, wilde en superdikke Veronica-blad helemaal voor jezelf. Alles waar jij van houdt vind je bij Veronica en nergens anders. Bel nu 020-6808-808. Dan krijg jij het Veronica-blad ook in je bus. Veronica is jong, snel en wild. Dat wil jij toch ook? Op 21, 22 en 23 april aanstaande maakt Veronica TV-opname van de jubileumshow 10x10 van Tineke Schouten in Theater de Lampengiet in Veenendaal. U kunt daar natuurlijk bij aanwezig zijn. Nee. Nee, echt nee. Ik heb helaas geen kale poes. Kaarten zijn vanaf nu te reserveren. Dagelijks van 10 tot 3 aan de kassa en telefonisch via nummer 083-85-40141. Straks, na de ster, de spannende dans- en actiefilm Rooftops. Op de avond erotica. Een exclusief avondje in de beroemde Parijse Crazy Horse Saloon. Na weken onderhandelen filmde erotica daar, waar iedere camera door de strikte grote baas Alain Benadin verboden is. Wonderschone beelden van betoverende vrouwen straks in erotica. En om 22:30 presenteert Jan Lentverink Rrr. Hallo, dit is Rrr. Met 3 buitengewoon interessante gasten die ik helaas niet krijg kon. Dus kijk vanavond om 22:55 naar Rur. Doe iets stoms. Kijk naar Rur. Tot zo. Oh nee. Beste jam, pizza. Zulke vlekken krijg ik er met mijn wasmiddel niet uit. Daarom is het Dixan 2000 met zijn bijzonder doeltreffende anti-kalkformule. Dixan 2000 overwint eerst het kalk en dan de vlekken. Dixan 2000, vlekkenkampioen. U rijdt hier met groot licht aan. Mag dat? Hamkaas van Smith. Ham en kaas in één zoutje. Daar maak je vrienden mee. Goedemiddag. Ik wil graag een voorname bril. Of eigenlijk liever een tikje extravagant. Ah, ja. Ik zeg het verkeerd. Ik bedoel een beetje man van de wereld, hè? Ja. Precies, maar dan in het jeugdig. Bij Hans Anders heeft u keuze uit 750 verschillende monturen in de gekste variaties. En toch kost elk montuur maar 75 gulden. Geen wonder dat iedereen bij ons slaagt. Ik ben toch niet lastig, hè? Goedemiddag. Ik wil graag een voorname bril. Hans Anders. Alleen de prijs is anders. Nou, dat zou je net zien. Wil ik een nieuwe stereotoren? Zit ik net even krap? Daar moet een expert bij komen, want bij expert kun je terecht zonder een cent op zak. Expert, daar word je wijzer van. Nieuwe Jif. Krachtig als altijd. Maar door zijn nieuwe formule nu makkelijker afspoelbaar. En het resultaat? Meer glans dan ooit. Nieuwe Jif. Voortaan makkelijker afspoelbaar. Monique zei, het wordt laat. Ze gaat voor een zonsondergang. Die foto lukt, zeker weten. Ze heeft alles vooraf al uitgekiend. Typisch Monique, een hekel aan onzekerheden. Heb ik trouwens ook.
Daarom zijn we bij Interpolis met al onze verzekeringen. Want Interpolis verzekert alles. Nou ja, alles. Er is een ondergang die Interpolis niet verzekert. Axe, de eau de toilette deodorant voor mannen. Musk, marine, cool cedar en oriental. Axe, laat je charme leven. Nee, u mag ook een tegemoetkomende fietser niet verblinden. Living life the easy way. Capture wave and let it run. Nothing is as cool as drifting in the sunlight, sipping on the Bacardi rum. Morgen wordt er een vreemde dagschotel geserveerd in de Vlaamse pot. Even denken, waar waren we? U wilde de kloten. Ja. Hoe had u ze willen hebben? Zachtjes. Oh, sorry. Hoe had u ze willen hebben, uw kloten? Op een bord? Of zo? Morgen om 9:55 op TV2 het Veronica IJsgala. De schaatstempel Tialf ging weer ouderwets uit de bol. Aan de start verschenen onder andere de wereldkampioen allround Roberto Siegel. Golden Boy Johan Olaf Kos, maar natuurlijk ook de Europees kampioen Falco Zandstra en Olympisch kampioen Bart Veldkamp. De schaatsport on the rocks. Het Veronica IJsgala is de perfecte balans tussen topsport en topamusement. Morgen dus, 9:55, 55 minuten lang het Veronica IJsgala. En we besluiten de donderdag met het mediaprogramma Stop de Persen. Tot morgen dus. Straks na de speelfilm krijgt u een overzicht van alle films die we in onze meimaand filmmaand gaan uitzenden. En nu alvast een voorproefje met de Amerikaanse dansfilm Rooftops. Squeak en Tee zijn twee jongens die hun huisvesting hebben op het dak van een vervallen flatgebouw. 's Avonds ontmoeten ze hier nog veel meer jongeren en ze vrolijken elkaar op met muziek en vooral met dansen. Totdat Tee op een dag verliefd wordt. Niets aan de hand zul je zeggen, maar wat hij niet weet is dat het meisje waar hij verliefd op is werkt voor de drugsbende die van plan is om het flatgebouw waar Tee op woont in te pikken. Ja, en dan moet het toch kiezen.